Hoi, ik ben Anne van de Billenboutique. In dit filmpje ga ik je wat vertellen over wasbare luiers. Veel mensen die zich daarop aan het oriënteren zijn, zien door de bomen het bos niet meer. Er zijn heel veel verschillende systemen. Ik ga je verschillende systemen laten zien en wat veelgestelde vragen beantwoorden. Ik hoop dat je na het zien van dit filmpje wat beter weet waar je aan toe bent en een keuze kan maken. We zijn de Billenboutique begonnen omdat we voor onze eigen 2 kinderen wasbare luiers gebruikten en daar heel tevreden over waren. Ze werken heel fijn en daarnaast zijn ze ook goed voor het milieu. Per kind bespaar je met wasbare luiers zo'n 6000 wegwerpluiers. Wij hebben dus voor onze 2 kinderen 12.000 wegwerpluiers bespaard. Als we jou ook enthousiast weten te maken en jij ook wasbare luiers gaat gebruiken, hebben we helemaal impact. Je vraagt je misschien af waarom je in godsnaam wasbare luiers zou gebruiken. Er zijn verschillende redenen voor. Het is beter voor het milieu. Het scheelt niet alleen afval, maar ook de productie en het vervoer van wegwerpluiers zijn vervuilend. Het is goedkoper als je het over de hele luierperiode uitrekent. Het is een hele investering, maar uiteindelijk heb je dat eruit. Zeker als je het voor een tweede kindje ook nog gebruikt. Kindjes kunnen eerder zindelijk worden met wasbare luiers omdat ze voelen wat er gebeurt. Het is beter voor de huid. Kindjes hebben minder snel uitslag. En je hebt minder snel lekkage. We hebben bij de Billenboutique bewust een vrij klein assortiment. We verkopen alleen maar producten die we zelf uitgebreid getest hebben en waar we achter staan. Daarnaast vinden we het ook belangrijk dat het in Europa geproduceerd wordt en niet in Azië, omdat we graag inzicht willen in hoe het geproduceerd wordt en ook langs kunnen bij de fabrikant. Een belangrijk onderdeel van een wasbare luier vinden wij het inlegvel. Een inlegvel dient eigenlijk als een soort koffiefilter. Vaste stoffen, dus de ontlasting, blijft erop liggen. En vloeistof, dus de urine, trekt er doorheen. Zo hou je de luier relatief schoon. Het inlegvel gooi je weg en de luier gooi je in de wasmachine. We hebben 2 soorten inlegvellen. Die van de rol en uit het doosje. Die van de rol zijn wat steviger dan die uit het doosje. En wat kleiner. Zoals je ziet kan je bij deze er een beetje doorheen kijken. Deze is wat dikker. En daarom is deze, die van de rol, beter geschikt voor zuigelingenontlasting die wat vloeibaarder is. Als je overstapt naar een maat 2 luier, kan het interessant worden om een inlegvel uit het doosje te gebruiken, omdat dat wat groter is en zo de hele luier afdekt. Als er ontlasting op het inlegvel zit, gooi je het weg. Als er geen ontlasting is, zou je het eventueel nog kunnen meewassen en nog een keer gebruiken. Het eerste systeem waar ik je over ga vertellen is het tweedelig systeem. Dat bestaat uit een basisluier en een overbroekje. De basisluier is het absorberende gedeelte en het overbroekje zorgt dat het waterdicht is en niet lekt. Je hebt verschillende merken en maten, daar kom ik zo op terug. Ik laat eerst even zien hoe het systeem werkt. Dus ik neem een basisluier. Die heeft aan de binnenkant een booster, dat is voor extra absorptie. In het begin kun je die weglaten. Daarnaast kun je de luier met de knoopjes hier aan de voorkant nog wat kleiner afstellen. Zo is het voor pasgeboren kindjes ook een passende luier. Als je dit naar binnen krult, heb je een mooi luiertje voor een pasgeboren kindje. Als je hem wat groter afstelt, heb je hem op deze manier. Op een gegeven moment voeg je de booster toe als er meer absorptie nodig is. Bij een jongetje vouw je deze naar voren, want die plassen meer aan de voorkant. Bij een meisje vouw je hem naar het midden, want die plassen meer in het midden. Vervolgens leg je er het inlegvel bovenop en sluit je de luier, in dit geval, met klittenband. Dat is stap 1. Daarna volgt het overbroekje. Wat er losjes omheen gaat. En in dit geval ook weer sluit met klittenband. Wat vervolgens belangrijk is, is om alle kanten even te kijken of je de basisluier ziet uitsteken. Mocht dat het geval zijn, dan kan het gaan lekken. Dus vouw je het overbroekje er eventjes omheen. Op die manier heb je de luier goed omgedaan en kan je hem uren omlaten. Wat ik net heb gebruikt zijn een maat 1 basisluier en een maat 1 overbroekje. Maat 1 is geschikt om te gebruiken vanaf de geboorte tot aan ongeveer een half jaar tot een jaar.
Als het te klein wordt, stap je over naar maat 2. Die gaat mee tot 16 kilo en is daarmee over het algemeen geschikt om te gebruiken tot aan de zindelijkheid. Je hebt dus tot aan de zindelijkheid maat 1 en maat 2 nodig. We hebben ook een maat 3, maar die verkopen we eigenlijk zelden. Maat 1 en 2 zijn echt afdoende. Je ziet hier luiers van verschillende merken liggen in verschillende maten. De verschillen hiertussen zijn klein. Het is allemaal een tweedelig systeem, wat dus bestaat uit een basisluier en een overbroekje. Bij de verschillende merken hebben we verschillende sluitingen. Dus we hebben er eentje met knoopjes en eentje met klittenband. Ook bij de overbroekjes hebben we overbroekjes die sluiten met klittenband en met knoopjes. Het grote verschil tussen knoopjes en klittenband is dat klittenband op de millimeter nauwkeurig af te stellen is. Bij knoopjes heb je altijd een kleine afstand ertussen. Knoopjes zijn wat minder slijtgevoelig dan klittenband, maar klittenband is ook gemaakt om lang mee te gaan. Daarnaast heb je bij het klittenband wastapjes. Een klein stukje klittenband wat bedoeld is om het klittenband om te vouwen en vast te maken, zodat het in de was niet aan elkaar klit en er geen pluisjes in komen. Wat betreft de overbroekjes kan het handig zijn om voor een ouder kindje wel één overbroekje met knoopjes te hebben als je verder voor klittenband gaat. Oudere kindjes kunnen klittenband zelf open krijgen. Over het algemeen is dat geen probleem. Zitten er kleren overheen die ervoor zorgen dat het kind daar niet bij kan. Maar op een warme dag, als je het kind met alleen een t-shirtje en een luier rond laat lopen, dan kan het handig zijn om een overbroekje met knoopjes te hebben. Want die krijgen ze niet zelf open. Een groot voordeel van een tweedelig systeem is dat het veel absorbeert, meer dan de andere systemen, en daarmee ook geschikt is voor in de nacht. Het is dus een luier die zowel voor overdag als 's nachts gebruikt kan worden. Daarnaast, omdat een tweedelig systeem een basisluier en een overbroekje heeft, is het minder gevoelig voor ontlastingslekkage. Je hebt hier bij de basisluier een goed elastiek zitten. Daar zit nog een overbroekje omheen, dus mocht het hier al langskomen, dan heb je nog het overbroekje als tweede verdedigingslinie, waardoor het niet in de kleertjes komt, zoals bij wegwerpluiers. Er liggen hier verschillende basisluiers en overbroekjes met andere sluitingen en andere maten. Mocht je daar meer over willen weten, kijk even op onze website. We hebben daar meer uitleg over de maten, de sluitingen en de merken. Het tweede systeem wat ik ga laten zien is de alles-in-één luier. Daar zijn verschillende variaties op. Wij hebben besloten die samen te voegen tot één categorie, de alles-in-één luier. Hier heb ik een echte alles-in-één luier. De absorberende laag zit vastgenaaid in de buitenlaag, waarmee het gewoon één geheel is. Wat ik hier heb is een pocketluier waar een vakje in zit waar je een absorberende laag in kan stoppen. Dat is dus net een ander type luier, maar wij hebben besloten het onder de categorie alles-in-één luiers te plaatsen, omdat wanneer je het omdoet, het één geheel is. Het voordeel van een alles-in-één luier is dat je het makkelijk in één keer omdoet. Het nadeel is dat het minder absorbeert dan een tweedelig systeem en dat het ook minder goed aansluit, waardoor je sneller lekkage hebt. Je zal deze luier ook sneller moeten verschonen, omdat er dus minder absorptie is. Hierdoor heb je voor 's nachts dus wel een ander luiersysteem nodig wat meer absorbeert. De alles-in-één luier is wat ons betreft heel geschikt voor de fase waarin kinderen zindelijk aan het worden zijn. Omdat die makkelijker even snel aan en uit te doen is als het kind naar het potje of de wc moet. Je hebt dan dus niet een heel pakket van deze luiers nodig, maar een paar. In principe loopt je kind de hele dag in dezelfde luier rond. Mocht het toch een keer misgaan, dan heb je niet meteen een natte broek. Het derde en laatste systeem wat ik ga laten zien is een overbroekje met losse inleggers. Ik heb hier losse inleggers. Dit heet een pre-fold. En die kan je ook als losse inleggers gebruiken. Daarom hebben we het in dezelfde categorie ingedeeld. Hoe het werkt is als volgt. Je opent het broekje. Je pakt de absorberende inleggers. Legt ze er netjes in en je sluit het broekje weer. Het voordeel van het systeem met losse inleggers is dat het dus vrij snel omgedaan wordt. Het nadeel is
dat de ontlasting vrij snel langs de inleggers lekt naar het overbrokje, waardoor dat sneller vervangen moet worden. Daarnaast absorberen deze inleggers net wat minder dan een tweedelig systeem, waardoor ook dit niet geschikt is voor de nacht. De pre-fold die ik hier heb liggen, wordt vaak gebruikt op dezelfde manier als de losse inleggers, door het in een overbrokje te leggen en het te sluiten. Je kan deze ook op een andere manier vouwen, zodat het wat meer op een voorgevormde luier lijkt. Wat je doet is dit openklappen, dit naar voren vouwen en het op deze manier vastmaken met een veiligheidsspeld of een speciaal luierklemmetje. Datzelfde zou je eventueel kunnen doen met een hydrofiele doek. Het is wat goedkoper. Het nadeel is wel dat het geen elastiek bij de beentjes en bij de rug heeft, waardoor er sneller ontlasting naar het overbrokje kan lekken. We raden de losse inleggers niet aan als op zichzelf staand systeem, omdat het wat minder absorbeert en wat lekgevoeliger is. Je zal sneller moeten verschonen. We raden ze wel aan om te gebruiken als extra absorptie voor de nacht, dus als toevoeging aan een basisluier. Er zijn soms fases dat kinderen meer plassen dan deze luier aan kan. Wat je dan doet is het toevoegen van deze booster voordat je hem omdoet. Je kan hem eventueel ook eromheen vouwen voordat je het overbrokje omdoet. Dit zorgt voor een extra absorberende laag, waardoor je voor die fase dat er zoveel geplast wordt, voldoende absorptie hebt. Het wordt daarmee een wat groter pakketje, maar voor de nacht is dat geen probleem. Ik heb de systemen nog even op een rijtje gelegd. We hebben hier de alles-in-één luier, het overbrokje met losse inleggers en het tweedelig systeem, de basisluier met een overbrokje. Onze voorkeur gaat uit naar een basisluier met een overbrokje, het tweedelig systeem, omdat dat het meeste absorbeert en daardoor ook voor de nacht geschikt is en je overdag minder vaak hoeft te verschonen. De losse inleggers en de alles-in-één luier moeten wat vaker verschoond worden. Daarnaast sluit het tweedelig systeem het beste aan. De basisluier heeft al een goed elastiek. Daar zit nog een overbrokje overheen. Dus mocht er ontlasting langskomen, dan wordt het nog door het overbrokje opgevangen, waardoor spuitluiers geen kansen krijgen. Het is daarom niet alleen het meest absorberend, maar ook het meest betrouwbaar. Bij het verschonen van een luier heb je ook billendoekjes nodig. Die heb je in wegwerpvariant, maar uiteraard ook weer in wasbaar, zoals deze. Ik was daar zelf geen voorstander van. Mijn idee was, je hebt een inlegvel in de luier wat de ontlasting daaruit houdt. Waarom zou je dan met zo'n doekje hele klodders ontlasting afvegen en dat in de was gooien? Wij losten dat zelf op door bij het verschonen gewoon wc-papier te gebruiken. Daarmee veeg je het ergste af en dat gooi je samen met het inlegvel weg. Daarna ziet het er eigenlijk al schoon uit, maar wil je het nog even vochtig afnemen en dan is een wasbaar doekje ideaal. Je kan het even nat maken onder de kraan of deze spray gebruiken die we daarvoor hebben, waar een klein beetje verzorgende olie in zit. Dus die moet je altijd even schudden. Je spreekt dan de spray op het doekje of op de billetjes en je veegt het in één keer af. Het doekje gaat bij de luiers in de emmer en was je gewoon weer mee en dat gebruik je de volgende keer weer. Dit is ook weer een stuk goedkoper dan wegwerpdoekjes, maar ze werken ook echt fijner. Omdat wegwerpdoekjes heel glad zijn, veeg je eigenlijk meer over de viezigheid heen dan dat je het opveegt. En zo gebruik je zomaar 6, 7 doekjes per verschoning. Dus je bent met wasbare doekjes ook weer voordeliger uit, maar het werkt ook gewoon fijn. Als je met je kindje naar het zwembad gaat, moet je een zwemluier omdoen. Die hebben we ook in wasbaar. Een zwemluier is puur bedoeld om ontlasting op te vangen en absorbeert dus verder niet. Dat geldt ook voor een wegwerpzwemluier. Aan de binnenkant zit een zachte laag, zodat het niet tegen de huid plakt en lekker zit. De randjes zijn voorzien van goed elastiek, zodat het viezigheid binnenhoudt. We raden aan dat je 2 zwemluiers hebt. Als het na 5 minuten misgaat, hoef je niet meteen naar huis en kan je de andere zwemluier omdoen. We hebben zwemluiers met klittenbandsluiting en met knoopjes. Voor een ouder kindje kun je ervoor kiezen om een knoopjessluiting te kiezen, omdat oudere kinderen klittenband soms zelf open kunnen krijgen. Met knoopjes zorg je ervoor dat dat niet gebeurt.
Als je eraan toe bent om je kindje te verschonen, werkt het als volgt. Je opent de klittenbandjes van het overbroekje en vouwt de wasstapjes meteen even om, zodat ze niet aan de luier blijven klitten. Bij de basisluier doe je hetzelfde. En die vouw je open. Vervolgens maak je het kindje even schoon met billendoekjes. Die kun je hier inleggen. Dan maak je hier een pakketje van en leg dit even weg. Je pakt een nieuwe basisluier en overbroekje en een inlegvel. En je verschoont even het kindje. Dan leg je je kindje veilig weg. En ben je klaar om de vieze luier af te handelen. Die open je weer. Als er ontlastingen in zit, gooi je het inlegvel weg. Anders kan je het meewassen en nog een keer gebruiken. De vieze luier gaat in de luieremmer. Die doe je weer dicht. Het overbroekje kun je eventjes laten liggen en eventueel bij de volgende verschoning weer opnieuw gebruiken. Dat heeft dan even kunnen luchten. Op die manier kun je met een paar overbroekjes af en heb je dus minder overbroekjes nodig dan basisluiers. Als je onderweg bent kun je in plaats van de emmer een wetbag gebruiken waar de vieze luiers in gaan. Als je thuis komt kun je ze in de emmer gooien of direct in de wasmachine. En de tas wordt meegewassen. Zo'n tas is ook handig voor het kinderdagverblijf. Zoals je hebt gezien raden we het tweedelig systeem aan, omdat je daar altijd mee uit de voeten kan. Zowel overdag als 's nachts als onderweg. We hebben pakketten samengesteld op basis van het tweedelig systeem. Zo'n pakket is een hele investering, maar uiteindelijk heb je dat eruit als je het afzet tegen wegwerpluiers. Daarnaast kun je alles uit zo'n pakket wat niet gewassen en niet gebruikt is, retour sturen of ruilen. Dit is een basispakket van 0 tot zindelijk met maat 1 en maat 2 met de bijbehorende overbroekjes en inlegvellen. Dit pakket is prima om te gebruiken wanneer je gestructureerd bent en regelmatig wast. Als je wat ruimer in de luiers wil zitten, kun je gaan voor een comfortpakket. Hierbij krijg je wat extra luiers en overbroekjes, de emmer, 2 wasnetten en een wetbag. De essentiële dingen om met wasbare luiers te kunnen werken. Bij dit pakket hoef je iets minder vaak te wassen. Ons meest uitgebreide pakket is het luxe pakket. Hierbij krijg je alles wat in het comfortpakket zit met nog wat extra luiers en overbroekjes. Extra inlegvellen, een extra wetbag. Daarnaast ook billendoekjes en billenspray. Boosters voor in de nacht. En alles in 1 luier voor als je met zindelijkheidstraining aan de gang gaat. Een verschoningsdekentje en 2 zwemluiers. Met dit pakket heb je alles in huis. Nou heb ik hier een blauwe luier met knoopjes, maar je mag in zo'n pakket natuurlijk alles kiezen wat je wil, qua printjes en sluitingen. Daarnaast krijg je bij ieder pakket ook een uitgebreide handleiding en een instructievel voor bijvoorbeeld het kinderdagverblijf. Ik hoop dat je na het zien van dit filmpje beter weet waar je aan toe bent en een keuze kan maken. Kijk ook nog even op onze site voor meer filmpjes over verschillende producten. Bij vragen kun je ons altijd nog even appen of bellen.